politiehulp. Dit is een jachtschildbureau. Wij verven plus minus 50 boten, lieds, dat grut. En we hadden winterberging bij. Dat hoort in winterberging, we gooien ze van de jest in de halm. Sommige boten die mogen we dus opknappen, antifoulen, poetsen. En in de maand gooien we het erin. En het is jouw bedrijf? Nee, maar mijn zoon en ik dus, mijn zwaan. Maar mijn zoon die regelt het meest. Ik ben een beetje rustiger. Ja? Ja. Dirk. Hey Jappie. Hey. Hoe is het met de sloepjes? Ik ga een beetje het water in, Jappie, hè? Wij halen straks die sloep met z'n zolder houden, maar het spul wat vrij. Dus als Jappie wat vooraan staat, dan regelen we dat even. Maar dat weet ik. Ik bel even met je, Jappie. Bezig nog? Hey Jappie. Hey. Kom, Jappie. Hoe is het eigenlijk om in huid te werken? Dat is hartstikke leuk. Ja. Ja. Soms gaat het goed, soms gaat het fout. Net heel vaak natuurlijk. Of kijk net samenwerken. Maar het algemeen is het natuurlijk hartstikke positief. Hè? Dus, nou ja, vader, zoon, ouder wat is, dan gaat het meestal los even. Dan gaat het van halen natuurlijk. Maar gelukkig hebben we dat zelden. En het allermooiste, hij vroeger taalde er net nog. No? Hij kwam er nooit bij mij in de hak. No? Gewoon voetballen. En toen kwam hij van de squallen af, van de schildersquallen. Toen had hij het per hier in stage rond. In Grijns. En op een vreemde kwam de toen zei ik naar de Kamer van Koophandel morgen. Ik zei, wat nou? Oh, hij zei, kleed me inschrijven, ik wil begin van mezelf. Nou, ik zei, dat maar dan eens net, ik kan beter bij mij inkomen. Nou, zou je het regelen. En zo kan je me dan wel even volhouden dus? Ja, dat is al de bedoeling. Ja. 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 Hebben we dan een beetje heel te zien natuurlijk. Hè? Ja. En hoe lang in je nog terug? Ja, weet ik niet, het show wel, hè. Ja. Zullen we zo'n blijven? Hoe oud ben je? 60 jaar. Ja, precies. Ja. Zullen we het jonger uit misschien, maar... Ja, zeker. Wat was de oorzaak zitten? Ja. Nou jongens, Ja. nou heb ik er nog aan, hè? Ja, dat is Ja, ja, ja. gewoon, hè? Heb je nog? Ja. Nee, maar helemaal eens een meningsverschil over de bedrijfsvoering of iets? Nee, Of, nee. Nee, eigenlijk Zou ik er nog heel veel zijn, dan heb ik nooit meningsverschil, hè? Ridder, hut, vet. Ja. Mooi maat. Ja. Ja. Kan ik al wat heel veel zijn, jongens? Oh ja. Goed, nu trekken we hem eruit. Ja, hoe moet ik het zeggen? Het gaat allemaal, ja, het zingt eigenlijk. De stenen ook, die zingen echt. En dat vanmorgen konden we dat ook heel duidelijk horen. Dat die echt zo mooi, hè, dat, ja, dan heb ik mijn dag goed. Dan kan wat er dan ook gebeuren. Dan kan ik wel 4 lekker banden aan bij de auto hebben. Dan heb ik nog lol van dat wat ik vanmorgen beleefd heb. 5, 6, 7. Dus hij draait nog geen 60 en. Dat houdt in dat je het bovenas 15 keer rond gaat. Dus je 60 zou jij 4 weken. Ja. 4 uiteindelijk. Dus eigenlijk is dit de mooiste snelheid. Hij heet Windlust en hij is hier in 1888 is de molen hier in Wolga gekomen. Van waar heb je dit vak leert? Van mijn vader. Toen ik een jongetje was van een jaar of 12, lieten we hem ook nog wel eens draaien. Woonden we op een grindweg en dan gingen we zaterdagmiddags hier wel eens met z'n beiden heen. En dan zetten we mijn vader hem aan en dan ging hij naar Mannes Verderes toe, de kapper hier. En dan liet hij het haar knippen en dan liet hij mij gewoon, maar dan konden we niet malen, alleen maar voor de print draaien, hè? Dan noemen ze dat. Hè? Dan heb je dus geen maak je geen garage. Het
is correct een stoomlocomotief. Hij door? Ja, dat is mooi als je zo loopt. Als het zo gepruts is, dan vind ik er helemaal niks aan. En heel nou jouw hele leven Molner West? Het dit nou jouw vak? Nee, nooit. Ik ben in 57, was ik 16, toen ben ik naar Philips Drachten gegaan. En dit heel er altijd bij die in? Altijd zaterdags. Maar ik had natuurlijk, Philips Drachten was natuurlijk toch een internationaal bedrijf. En die hadden ook wel heel vaak mensen uit Japan, Amerikanen, nou van alles. En, en ze wisten dus dat ik hier veel op de molen was. En dan zeiden ze, ja, we hebben morgenmiddag komen er Amerikanen en die wilden we heel graag een molen zien. Nou, ik zeg van mij, maar moet ik even met mijn baas over praten? Nee, dat hebben we al gedaan, dat hoef jij niet te doen, dat is allemaal voor elkaar. Nou, dan kwamen hier die Amerikanen, ja, dat was altijd wel leuk. Ja. Steeds controleren als het daar blijft hangen. Hoe lang bist u al in opleiding bij Klaas? Bijna een jaar nu, op dit moment. En is het wat een goede leraar? Het is zeker wel een goede leraar. Hij is wel wat warrig af en toe, omdat hij te veel dingen tegelijk wil uitleggen. Maar op zich kun je er een heleboel van leren. Het is wel wat een goud. Een beetje wel, maar dat maakt niet uit. Ik bedoel, als je goed luistert, dan komen we een heel eind. Kijk, ik ben nu 72, ik word in juni 73. Ja, mijn beste tijd heb ik ook gehad. Dus het zou mooi wezen als er een opvolger, want ik zou het doodzonde vinden als dat ding komt stil te staan.